Purchase your tracks today. Yeah, alla volgens bij je praat, maar ik zie fokken wando bra. Ik zei fokken op wando bra, ik ruk me los. Ja, wat sabela zei no, van de bota bra die kunyang jam. En yo, fokken voeten stangan, hoe kom ik maak hele klaar bra. Ik zie hoe niet saaks, ja ik voel in een repa van wat kak bra. Ik maak hele nat bra, van die fokken bloed ja, van ik zijn het bloed ja. Bovana op mijn special, Bovana zal ze krijgen met in haar lijn. Na je wat je wil strijden, ik strijd zich over mij. King aan die plek, maar hou je bek. Als ik praat, ik zie wando bra, ik blaf je mini. Ik zal een jood zijn zana, ik zal je buit. Laat het bloed sparken, het bloed hoe je bloed vloeit. Je kan zijn de kop af van zij, als een klap af. Je naar je shop af, focus op af. Zij is de kakak, zij is de kakak. Yogi, je kan bloedbad. Yogi, je kan nou een bloedbad. Dat is bloedman, wat die kak kan je nog gaan starten. Je kan ze nou vast of langer niet. Foka kaimia, die kaim wel aan me strijden. Maar alle kan niet complain. Alle allemaal wel aan die daar net aan het komen. Alle allemaal als aan die daar aan foka dom. Maar foka ze wil komen, zij zit tegen dan verloren. Je kan zien oude broer, zij vat het aan de voet, gaan we stak oor. Van ik kom aan nou naar vier deel. Ik sta aan vast op broer, ik is aan die boer. Zij, je komt aan die boers, van ik is een boer. Ja, broer, ik slaat het af, broer. En ik maak een kak, het is 3 letters, broer, OHB. Salut, zij moet mij groen van ik is aan de hoed. Salut, hoed. Salut die hoed, 3 letters, broer. Zij moet mij groen, want ik is op die hoed.